Zweden, de bekende hel met horens. In wat woorden gaan ze dit weekend flink wat jaren verom in de tijd. Goed 100 vikingen uit binnen- en buitenland liet het tal van oude gebruiken zien. Maar wat moeten al die vikingen in de stelling werven? De Friesen waren heel nauw verwant aan de Denen. Waren ook vikingen. Bijvoorbeeld als men in de historische bronnen duikt, in Beowulf, daar wordt met name gesproken over een expeditie van Deense vikingen naar Friesland, waar ze kwamen om te plunderen, maar ze kregen een beetje tegengas, laten we het zo zeggen. Dus de Friesen waren even geduchte strijders en krijgers als de vikingen. In het centrum treffen we een lange stoet onderwijs naar een bijzondere bruiloft. Er zijn 2 jonge mensen hier uit het dorp en die trouwen volgens de wet van de vikingen hier. Schatting is dat er een paar duizend mensen op het Viking Weekend aankomen binnen. De organisatie spreekt van een succes.